Oké, nou jij. Au. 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 Nee, pst. Hey, geef niet, kom. Je moet alleen het belangrijkste nog leren. Wat? Janken naar de maan. Janken naar de maan? Ja, kom, ga je staan. Ik zal het je uitleggen. Die kant op kijken, schouders naar achter, borst naar voren, goed zo. Hoofd omhoog. En janken maar! Maar ik weet niet hoe het moet. Geeft niks. Ik kan het je wel leren, want liever jank ik nooit alleen. Heus, je moet het eens proberen, want dat kan echt iedereen. Het is hoe alle wolven praten en het is echt simpel zat. Dus je hoort in alle straten wolven huilen in de stad.